Dit is het 10.000ste slachtoffer dit jaar van de vogelhelling. Een mandje kwerkvink, een cape in het Nederlands. Hij is naar Ruud-on-Vlein op zijn reis vanuit Noorwegen naar het zuiden. De vogelhelling had nu al een kwart meer beesten opvangen als in heel 2000 zandje. We gingen het eigenlijk net verschoen. We wisten wel van, er zal een prot bij komen, omdat we de gemeente Grenzen bij kregen hier, maar dat het samen al ging, zodat gingen we net verschoen. Waar leidt het dan om? Nou, voornamelijk vermoed ik gewoon die lange droege simmer die we handhaven. Er zijn een prottenbeesten die heel lang teruggegaan binnen maar nestelen. En wat weet ik zeggen, dat Stiekelbergen het heel zwier ha. De wierm zit 4 in de grond, er is geen water. Nou neem ze maar op. Maar behalve dat het een droge ierwest had, waar leidt het nog meer om? Nou ja, wat we gewoon ik merken dat mensen net zo volle meer van de natuur afweten. Ze griepen jij erin. Ze willen wel graag weten, ze willen wel graag leren van ons. Maar wat we gewoon merken is dat beesten wel gauw je bracht worden. En dan is het toch net helemaal nodig. Ze kennen het nou nog aan, maar als het zo trok is, dan zal de vogelhelling uitbreiden matten. Meer beesten betekent meer kosten en meer ruimte. Dat is net zo heel moeilijk. Dus we zullen aanstaan dat we wat uitbreiden maken. We zullen dat wat specialistische kooien deel zetten maken voor groepen vogels die we binnenkrijgen. Ik kan me zo voorstellen dat er voor de zangvogels die toch ook steeds meer in aantal binnen, dat er toch een speciale kooi voor komt. Maar als het zo trok is, dan maakt er wat bij.